betreft het jureren van Friese paarden. Ze zijn, moet ik eerlijk zeggen, bij de hengstenkeuring van de tuigpaarden in Ermelo ontdekt door Mechtelt van der Kooi. En die was zo onder de indruk van deze beide heren. Ze zaten op de tribune als toeschouwer, maar hun commentaar op de verrichtingen van die tuigpaardhengsten, dat was zo opvallend en zo vrolijk en plezierig en eigenlijk ook heel deskundig, dat zij ze meteen heeft vastgelegd om hier vandaag tijdens deze centrale keuring ook te debuteren bij de Friese tuigpaarden. Ik heb het over de grootste van de twee, met een in een licht pak gestoken Lucas van Oudijk. En, oh, sorry. Dan had ik het even bij het verkeerde eind. De langste van de twee is in dit geval Hendrik de Jong. En de kleinste van het stel, allebei keurig in pak met de balhoed op. En dat is dan Lucas van Oudijk. En zij gaan samen met Esther Reen deze rubrieken in het kader van die Friso Florian bokaal jureren. Nou weet ik niet helemaal of ze allemaal al op het achterterrein klaarstaan. Bij de hengsten die straks verderop in het programma te bewonderen zullen zijn, de hengsten en de ruinen, hebben we 2 groepen, waarna we dus ook nog een finale rijden tussen die beide groepen. De beste daarvan die kunnen zich kwalificeren voor de finale. Prijzengeld is heel aantrekkelijk. De winnaar ontvangt €250. De tweede gefinishte €100 en de derde €50. En dan is er, let op, ook voor de fokker van het betreffende winnende paard €150 beschikbaar, mits hij hier op het terrein aanwezig is en ook bij de prijsuitreiking de piste betreedt. Dus, dames en heren, 2 debutanten in de baan samen met de ervaren Esther Reen. Dat moet goed komen. En wie van hen straks commentaar gaat geven, allebei ombeurten. Ik begrijp dat dat zowel Lucas als Hendrik gaat doen. En we zijn uiteraard heel benieuwd naar hun indruk van de Friese paarden in tuig. Alweer een heel lang en schitterend seizoen achter de rug. Op diverse concours, piek-evenementen in heel Nederland. En op de centrale keuring is dat niet anders. Straks aan het eind van het programma hebben we dan nog voor u de prijs der besten, waarin een aantal kampioenen uit de regionale tuigpaardensport het strijdperk gaan betreden. Om ook daar een gooi naar de prijs der besten te doen. Zeven deelnemers in deze finale, omdat er maar 1 groep is aangegeven. En die paarden zijn allemaal 4, 5 of 6 jaar. Dat is een van de voorwaarden aan deze Friso Florian bokaal. Jonger mag niet. En ook nationaal is dat natuurlijk ook al het geval binnen de tuigpaardensport. En dat is in dit geval niet anders. Even ter info van Pieter Landheer op het achterterrein. Wij hebben de indruk dat 166 niet aanwezig is. Klopt dat, Pieter? Ja? Oké. Dat betekent dat we dus 6 finalisten bij de merries over zullen houden. En die zullen zo dadelijk binnen worden geleid. En dan zal ik ze aan u voorstellen. En als het goed is, dan zorgt Pieter er ook voor dat ze in de volgorde zoals ik ze hier op papier heb binnen zullen komen.
Ja, en de jury hier die is al druk aan het overleggen. Hendrik de Jong en Lucas van Oudijk en Esther Reen. En daar ontwaar ik met de 307. 307. Jeltje van de Egberdina-hoeve. En dat is een jonge omer uit een Tjaarda-moeder. Fokker, eigenaar JENS Bouwman Wind Nijenveen. Gereden door Suzanne Wind. 25. Kristal du Charach. Dat is een jonge Nane uit de Mauritsmoeder. Fokker Mark Welts in Scharach, Bergheim. Met aan de leidsels Sieberen Minkema. Vervolgens 271. Lopke van der Bijl. Een jonge Alwin 469 uit een Duitse 24-moeder. Fokker H.J. en O. van der Bijl in Veenendaal. Eigendom W.E. Lokhorst in Ederveen. Voorgesteld door Henk Hammers. 94. Marije José van den Oesterhoeve. Ster Sport. Een jonge Ulbron 502 uit een Tjallemmoeder. Fokker-eigenaar Pieter Okkema in Witmarsum. En uiteraard ook de baas zelf aan de leidsels. 146. Meike van de Butenwij. Een Kroon AAA Merrie. Van de Hengst Teun 505 uit de Stendertmoeder. Fokker-eigenaren familie Hoeksema in Drachten. Gereden door Lucas Hoeksema. En last but not least, en ik kondig met veel genoegen aan, 382 aan de wagen. Swanneblom van de Luts, een Kroon AAA Merrie. Van de Hengst Marcus 491 uit een Ilke 382 moeder. Fokker-eigenaren JW en E. de Boer en J.E.M. van der Woude in het Heidenschap. De rijder is Gerard van der Meulen. En daarmee is het veld compleet. Goed, dan gaat onze jury, in dit geval de routinier Esther Reen, voorop. In het gezelschap van de twee debutanten hier vandaag. Ik zei het u, ze zijn ontdekt bij de hengstenkeuring van de tuigpaarden. En ze zijn hier voor het eerst in actie als juryleden onder leiding van Esther Reen en Lucas van Oudijk, Hendrik de Jong. Een mooie overzichtelijke groen, een prachtige royale piste. Ik zou u vooraf willen vragen om elkaar vooral ook de ruimte te bieden om uw paarden optimaal aan de jury te tonen. Ja, bij de tuigpaardensport heb je nu eenmaal bepaalde rituelen, zou je bijna willen zeggen. Dat is opstellen, in lijn. Vervolgens komt de jury langs om de aanspanningen te bekijken en te beoordelen op correcte wijze van inspannen. Of er ook sprake is van ongeoorloofde hulpmiddelen. Dat soort zaken wordt door een jury meegenomen tijdens die inspectie. En als alles dan in orde is bevonden, dan is het aan de ringmeester, in dit geval Harm van der Meulen straks, om het sein van afrijden te geven op de rechterhand, zoals de traditie dat ook wil. De inspectie is afgerond. Harm van der Meulen die heeft zijn hoed geheven en dat betekent, dames en heren, wij gaan genieten van deze finale in het kader van de Friso Florian Bokaal Tuigen 2025. En het is natuurlijk best leuk en interessant om eens te kijken of uw klassement, zoals u dat voor uzelf kunt opmaken, een beetje correspondeert met hetgeen de jury gaat doen. Jonge paarden dus. Een foutje is snel gemaakt, dat is helemaal niet erg. Dat is inherent aan tuigpaardensport. Als ze daarna maar weer vlot het ritme op weten te pakken. Mooie kwaliteit in de baan hier en daar te bewonderen.
Paarden zijn nog jong, moeten nog de nodige routine krijgen. Maar de aanleg, daar gaat het in dit geval bij deze leeftijdscategorie toch veelal voor. En we gaan eens kijken hoe de wedstrijd zich ontwikkelt. En u mag natuurlijk best hier en daar een favoriet aanmoedigen. Ze zijn intussen op aanwijzing van onze ringmeester van hand veranderen. Met Suzanne Bouwman, Siebere Minkema, Henk Hammers, Pieter Okkema, Gerard van der Meulen en natuurlijk zo dadelijk als laatste Lucas Hoeksema. En dan gaan we zo langzamerhand in de richting van een voorlopig klassement, naar ik aanneem. En natuurlijk met Suzanne wint nog aan druk in de wedstrijd. Goed, 2,71, 25, 307, 94, 382 en tenslotte 146. Ik herhaal, 2,71, 25, 307, 94, 382 en 146. Dat is de voorlopige klassering. Natuurlijk zijn het jonge paarden, maar we willen natuurlijk toch nog even, voordat een definitieve beslissing valt, toch een drietal combinaties nog even opnieuw zien in de overkamping. Uiteraard de eerste drie binnengekomenen, 2,71, Henk Hammers, Siebere Minkema en Suzanne Wind. Dat zijn de drie combinaties die nog een keer gaan strijden voor de definitieve plaatsing in dit gezelschap. En nu gaat het gebeuren, dames en heren. Doet u maar even mee vanaf de kant. Als u vindt dat Henk Hammers moet winnen, of dat Siebere Minkema dat verdient, of wellicht die geroutineerde Suzanne Wind, of die de wedstrijd moet winnen. Spanning alom, zowel langs de kant als in de baan. Wat een strijd om de beslissing. Laat u zich maar eens horen. Veel support langs de kant en de spanning stijgt. Kijk die Siebere Minkema eens sturen. En dan Suzanne Wind nog natuurlijk niet uit te poetsen. En Henk Hammers vol concentratie in deze beslissende overkamping. En natuurlijk zijn we benieuwd straks naar het oordeel van onze juryleden. En daar gaan ze alle drie nog een keer full speed strijden voor de winst. En de winst die is voor Henk Hammers, 2,71. Dan Suzanne Wind, het zilver. En het brons uiteraard voor Siebere Minkema. Wat een fantastische finale. Wat hebben we kunnen genieten van mooie tuigpaardensport hier bij deze prachtige omstandigheden op deze fraaie piste hier in Harig. En voor het
Goed, dan geef ik het woord aan de jury, in dit geval een van de debutanten, om eens te horen hoe hij tegen deze wedstrijd heeft aangekeken en hoe ze tot deze uitslag zijn gekomen. We vonden dat de winnaar van deze rubriek de hele koers super bleef rondshowen. Weinig foutjes. Bleef mooi ruim in het voorbeen, treedt achter mooi onder. De nummer 2 hebben we een plekje omhoog gezet. Het paard bleef kracht houden en voor bleef hij ook mooi meedoen en hij kreeg net iets meer front dan in het eerste deel van de wedstrijd. We vonden dat de nummer 25 in het achterbeen ietsjes vlug werd, de koers. En daarom hebben we hem een plekje omlaag gezet. De nummer 94, een heel mooi paard met veel front. Een sterkere achterhand, maar kon ietsjes meer voorbeen hebben. We vonden dat de nummer 382 wat gehaast was in de koers. En we vonden dat de 159, is dat toch? Die laatste, ja. We vonden dat hij achter misschien ietsjes meer kracht mocht hebben voor de rest van de groep. Maar wel een hele grote groep. En we vonden dat de kopgroep de paarden netjes en zoals het hoort voorstelde. Dankjewel, Lucas van Oudijk, voor je prachtige commentaar. Ik vind het een heel geslaagd optreden in dit geval in deze eerste rubriek. Straks horen we natuurlijk Hendrik nog een keer bij de volgende rubriek. En voordat we dan af gaan rijden, kan ik toch nog eventjes, terwijl Steven Ebbens van Florian Horsefood en Rieneke de Jong van Tweespan de prijzen uitreiken namens Tweespan in Bornberghem. U kent het natuurlijk allemaal. En niet te vergeten natuurlijk Florian Horsefood. Dank ook aan Steven Ebbens. Nou Henk, een mooie strijd. Er moest nog even fel voor gereden worden. Spanning ook voelbaar voor jou als rijder? Ja, ze zeggen altijd zonder strijd geen overwinning. En zo voel ik het ook. Ik bedoel, als we rijden, dan rijden we ervoor. Voor wat we waard zijn. En ja, we weten aan Lopke wat we hebben. Die doet het altijd, het hele zomer best gelopen. Heel best gelopen. Dus dat we mee konden doen, dat wisten we. Maar ik kende de concurrentie ook niet. Dus op de voorhand wist ik het niet. Dus ik denk, we moeten wel ervoor gaan. Nou, en dat is uitstekend gelukt. Dus ik zou zeggen, de zoveelste ereprijs die jij in de wacht sleept in een hele lange carrière al als concoursrijder. Kun je ook heel kort nog even een verschil aangeven tussen een Fries, waar je dan vandaag mee rijdt, en de tuigpaarden waar je gewoonlijk mee rijdt? Ja, ik rij al dit jaar 40 jaar ik ben begonnen met tuigponies. Toen ik 13 was. En dus dat wil zeggen dat ik nu 53 ben. Iedereen heeft snel gerekend. Met ponies gereden, daarna met tuigpaarden en door later met Friezen. Maar ze zeggen, waar rij je het liefst mee? Ik zeg, dat maakt me niet uit als we maar een goede hebben. En een goede Fries is net zo goed als een goed tuigpaard. En de training is hetzelfde en ze moeten hetzelfde ervoor gaan. Dus zoveel verschil zit er niet in. Een tuiger houdt misschien iets langer vol. Dat is misschien het enige wat wel eens met een Fries zo is. Maar een goede Fries is net zo goed als een goed tuigpaard. Nou, daar houden we het bij. Dankjewel. En natuurlijk ook felicitaties aan de fokker en de eigenaar. Van der Bijl, die heeft plaatsgenomen in de wagen. En de gelukkige eigenaar Willem Lokhorst, die staat hier natuurlijk. En Van der Bijl, die kennen we natuurlijk al jarenlang als fokker binnen het Fries Paardenstaanboek. Het is ook voor hem een prachtige eer om dit mee te maken. Gefeliciteerd. Goed, we gaan een ereronde rijden. De winnaar ontvangt dus 250 euro. De tweede prijs 100 euro. De derde 50 euro. En als het mee zit, dan heeft Van der Bijl dus 150 fokkerspremie te pakken. Uw applaus. Zo dadelijk voor die Dekselse Henk Hammers. 53 lentes jong.
En hij grijpt hier opnieuw het goud in deze finale in het kader van de Florian Friso-bokaal. En dan komt hij met de trotse fokker Van der Bijl. En kijk die Dekselse Lopke Van der Bijl eens lopen. Veel waardering ook voor het brons van Sibere Minkema. Want Suzanne Bouwman heeft voortijdig de baan verlaten, omdat ze in het volgende programma-onderdeel weer onder het zadel moet optreden. Uw applaus, daar komt hij, de winnaar. Sibere Minkema. Het brons. Pieter Okkema. Met Marije José. Gerard van der Meulen met Zwanneblom van de Lits. En Lucas Hoeksema, tenslotte, met Meike van de Boetewij. Goed. Goed. Dat was de eerste tuigwedstrijd hier in Harig. Mooie strijd, een prachtige winnaar. Nogmaals uw waardering voor Henk Hammers. Met Lopke van der Bijl stamt af van de hengst Alwin 469. Goed, dan gaan we zo dadelijk over naar de prijsuitreiking van de dressuur. Mag ik de jury uiteraard uitnodigen om de piste te betreden? Corrie Rabe is al onderweg. In een... En natuurlijk zijn de winnaars bekend. Het gaat natuurlijk zo dadelijk enkel en alleen om het verhaal van Corrie Rabe. En uiteraard daaraan gekoppeld ook vervolgens de prijsuitreiking. En dan geef ik uiteraard met alle genoegen het woord weer aan Dick. Inmiddels hebben we de finalisten al in de baan. Afgelopen zomer natuurlijk veel voorrondes geweest en ook een aantal instructiedagen geweest waaraan Corrie ook heeft meegewerkt. En ik geef zo de microfoon aan Corrie over de bevindingen van de laatste dagen. Maar we hebben hier de 3-jarige merries en de 3-jarige hengsten, 4-jarige, sorry, in de baan. Bij de merries is dat Simmer van Westervoort, nummer 3. Nummer 6, Pampi van Zwerg. Nummer 12, Rekkerina van S. En bij de hengsten ruinen hebben we daar Siebe RM. Nummer 18, nummer 6, Pepijn van Brabantshof. En nummer 21, Sidon W. Voordat ik zeg wie er gewonnen heeft en wie 1, 2 en 3 zijn, geef ik eerst even het woord aan Corrie Rabe. Dankjewel, Dick. Ik wil even deze paarden toch in het zonnetje zetten. Want ze hebben een selectiewedstrijd gereden. Ze hebben een halve finale gereden. Vanmiddag zijn de paarden getest door de gastruiters Nicky Snijder en Marianne Hoge. Het zijn allemaal paarden waar we trots op zijn. Hele goede sportpaarden zien we erin. En dames, ik zal ook zeggen, laat even zien waar jullie paarden goed in zijn. De ene kan mega galopperen. Veel schakelwerk. En we zien ook gewoon dat paarden zijn met een heel direct achterbeen erin. Veel buiging in het achterbeen, veel afdruk. En dat stemt ons als jury gewoon heel blij dat we weer zo mega kwaliteit hebben bij de jonge aanstroom in deze competitie. Nog even een keer rond je hand veranderen.
Zie je ook zo hier met de papijn gewoon heel veel houding, afdruk. Dat voor een 4-jarig paard, joh, daar word je toch helemaal blij van, hè? Ook de merries lieten zich super fijn bewerken. Allemaal mooi vlug in het achterbeen. En wat ik ook wel wil benoemen, het zijn paarden, we zien ze nu veel in de draf en in de galop. Het zijn paarden die gewoon ook allemaal goed kunnen stappen. Wat natuurlijk gewoon voor een sportpaard super belangrijk is. Goed schakelvermogen. Demi, ik vraag jou of jij misschien nog even een galopje wil laten zien. Kijk, we zien een hele mooie uitgestrekte draf. Maar het paard van Demi die blinkt echt uit in de galop. Dus dan wil ik graag even een rondje laten zien. Met hoeveel sprong en afdruk en heel veel schoudervrijheid dat dit paard door de baan gaat. Durf je hem nog een lange zijde een keer een beetje extra naar voren te rijden, Demi? Kijk, niks om de ander tekort te doen hoor. We zijn allemaal fijne paarden. Ook de merrie van Janneke Volkersma. Simmer van de Westervoren. Heel goed, heel fijn. Pampi, heel lichtvoetig in de draf. Heel fijn. En dan hebben we Riene van Christine Dijkstra. Gewoon heel veel schakelvermogen. Heel goed. Het zijn stuk voor stuk paarden goed te rijden. Ik denk dat het tijd wordt om de uitslag bekend te maken. Dick, het woord is aan jou. Dankjewel Corrie voor de uitleg. Vanmiddag zijn ze gereden door Dickie Snijder en Marjan Hoge. En dat resultaat telt natuurlijk ook mee. Dan gaan we nu snel over naar de prijsuitreiking. En dat doen we eerst bij de 4-jarige merries. En daar is op de 3e plek geëindigd Rikke Rina van S. De jonge Elias met Christina Dijkstra met 77,8 punten. Jij mag opstellen op de 3e plek. Een prachtig resultaat natuurlijk. Dan mag je opstellen. Ja, er blijven er 2 over. Nummer 6, Pampi van Zweeg. De Teun met Jenna Boes. 83 punten op de 2e plek. En dat houdt in dat nummer 3, Simmer van Westervoort. De jonge Marcus met Janneke Volkersma. Met 88,2 punten op de 1e plaats staat. Graag willen we natuurlijk ook de fokker van Simmer van Westervoort daarbij hebben. Want die krijgt een mooie fokkerspremie. Dan gaan we naar de Hengster Ruinen. Op de 3e plek. Nummer 21, Sidon W. De Waander met Melle Veurink. Met 82,4 punten. Het lag heel dicht bij elkaar bij deze groep. Dan op de 2e plek. Nummer 6, Pepijn van Brabantshof. De jonge Boet met Shannon van Manen met 83,2 punten. En dan krijgen we op de 1e plek Siebe RM, nummer 18, de Auwert met Demi van Ispen met 85,8 punten. Van harte gefeliciteerd. Hou een beetje ruimte. De felicitaties worden in ontvangst genomen natuurlijk. En ja, een prachtig resultaat. En natuurlijk altijd even spannend met sjerpen en met bloemetjes en met allerlei dingetjes. De fokkers van de winnaars willen we graag ook even bij de paarden als dat kan. Dus de fokker van Simmer van Westervoort en de fokker van Siebe RM. Die krijgen ook een leuke prijs. 12 jaar lang wordt dit al gesponsord door Friso het Weespan. En natuurlijk was het mooi om te zien dat net Sieberen zelf ook nog meedoet. Natuurlijk een echt paardensportman. En sponsort deze rubrieken, of dit onderdeel, al 12 jaar. En voor een paar jaar terug heeft Florian Paardenvoeders zich daarbij aangesloten, 3 jaar geleden. En ook de prijzen worden door hun uitgereikt. We hadden natuurlijk een grote groep halve finalisten. En dit zijn de finalisten geworden.
De score van de halve finale telde 60% mee. En de score of het onderdeel van de gastrijders van Nicky en Marian, die telde voor 40% mee. En dit is dan het resultaat wat we hier hebben staan in de baan. Volgens mij zijn de prijzen en bloemen bijna uitgereikt. De felicitaties zijn in ontvangst genomen. En dan gaan we natuurlijk zo met een prachtig muziekje eronder genieten van een prachtige ereronde. Blijf anders maar even hier iets achter rondstappen. We nemen geen risico's, dames. Prachtig dat jullie allemaal mee hebben gedaan, deel hebben genomen. Friso en Florian, ontzettend bedankt voor deze sponsoring, deze rubrieken. Maar we zijn nog lang niet klaar. Dit waren nog maar de 4-jarigen. We gaan zo ook zeker genieten van de 5-jarigen. En dan krijgen we nog de 6-jarigen. Onder het zadel. De foto's worden gemaakt. De prachtige rozetten worden aan de paarden gehangen. En we nemen zeker geen risico's als het niet wil met rozetten of bloemetjes of dingetjes. We willen zeker geen ongevallen vandaag. Afgelopen woensdag zijn we al begonnen met de halve finalisten. Donderdag nogmaals halve finalisten gehad. En dit is het resultaat. We hebben 18 finalisten overgehouden. 6 bij de 4-jarigen, 6 bij de 5-jarigen en 6 bij de 6-jarigen. Dankjewel. Bestuur Linten dames, Florian en Friso voor de prachtige prijzen Linten. En volgens mij zijn we klaar voor een mooie ereronde. Met de kopnummers op kop, de nummers 1. Dan de nummer 2 erachter en dan de nummer 3 erachter. En dan gaan we genieten van een heel mooi zestal. Geweldig genieten. En wat doen ze het goed, die Friese paarden onder het zadel. Voor een groot deel begeleid door Corrie Raven. En daar is dit mooie resultaat uitgekomen. Allemaal ontzettend bedankt. En nog heel veel succes in jullie verdere sportcarrière. Een applaus.
Geweldig. Bedankt dames. En heel veel succes in jullie verdere sportcarrière. En dan krijgen we nog een mooi showblok. Dankjewel dames. Dan krijgen we een showblok. Viertal hippiade-kampioenen de Egbertina Hoeve. Ja, als we het over dressuur en over tuigsport hebben. Dan kom je natuurlijk ook terecht bij Suzanne Wind, de initiatiefnemer van deze groep. Team Egbertina Hoeve. Een dame die alle fronten van de sport wel heeft gezien. En daar zijn we natuurlijk heel blij mee. En ook dat ze vanmiddag hier met haar viertal komt. Op het voorterrein zijn ze nog even iets aan het voorbereiden. Maar volgens mij is Suzanne er bijna klaar voor. Ja, als dit showblok klaar is, dan willen we graag ook weer de volgende tuigenrubriek klaar hebben staan hier op het voorterrein. Dus na dit 2 groepen zijn dat. Dat zijn de hengstenruinen, selectiegroep 1 en 2. Die willen we graag zo spoedig mogelijk na dit showblok op het voorterrein. Team Egbertina Hoeve onder leiding van commandant Ingrid Elgersma-Wind. Annemieke Brouwer-Wemenkamp. Gelbrich Elgersma. En Suzanne Wind. Ze staan klaar. De commandant komt naar binnen stappen. Als jullie er klaar voor zijn, dan mogen jullie binnenkomen onder leiding van commandant Ingrid Elgersma-Wind. Annemiek Brouwer op Drieske. Gelbrich Elgersma met Klaske van de Egbertina Hoeve. Suzanne Wind met Jelsje van de Egbertina Hoeve. En Febe met Lea van de Egbertina Hoeve. Daar komen ze binnen. Viertal hippiade-kampioenen de Egbertina Hoeve. En de ring is even voor jullie. We gaan genieten van jullie. De commandant heeft haar positie ingenomen, dus we gaan genieten van dit viertal.
Dankjewel, Suzanne. En blijf nog even staan. De commandant daarnaast. Of ervoor. Want jullie krijgen nog een presentje uitgereikt door het stamboek. John Boot van het bestuur. En dan prachtige linten dames. Het viertal Hippiade-kampioen. De Erbedina Hoeve. Een geweldig resultaat natuurlijk. Volgens mij zijn we klaar voor een hele mooie ronde met een mooi muziekje onder. Zien we het viertal naast elkaar door de baan. Geef ze een applaus. Viertal Hippiade kampioen. De Erbedina Hoeve. En dan gaan ze een keer met z'n vieren naast elkaar. Geef ze een applaus. En nog heel veel succes in de toekomst. De muziek mag nog wel iets harder, denk ik. En dan geef ik de microfoon weer over aan mijn collega Henk Dijkstra. Dankjewel, dames, voor de prachtige presentatie. Even de spullen moeten opgeruimd worden in de baan. En dat is bijna zover. En dan geef ik het woord aan Henk Dijkstra voor de volgende tuigrubrieken. Ja, dankjewel Dick. Zo dadelijk achter elkaar een tweetal groepen in het kader van de Friso Florian Blokaal 2025. Het is de bedoeling dat ze achter elkaar die twee groepen binnenkomen straks. En dat we per groep een aantal doorverwijzen naar de finale. En onze jury staat alweer klaar. Lucas van Oudijk, Hendrik de Jong en natuurlijk Esther Reen. Zij debuteren hier vandaag en vanmiddag in Gaasterland in Harig bij de centrale keuring van het KFPS. Ontdekt door Mechtelt van der Kooi bij de hengstenkeuring van de tuigpaarden, waar ze heel verrassend commentaar gaven op de getoonde paarden. En u hebt Lucas zo straks al kunnen beluisteren in zijn commentaar op de finale bij de merries. En zo dadelijk horen we Hendrik over de hengsten en ruinen. 4, 5 en 6 jaar. Als de baan zo dadelijk ontruimd is, dan gaan we van start met de eerste groep. En als het klopt, dan zullen daar 5 aanspanningen hun opwachting komen maken.
Goed, met nummer 314. En u kent hem natuurlijk allemaal. Jelle van der Wol waren een sterhengst van Nane 492 uit een Leffertmoeder Fokker, mevrouw Vaatstra van der Ploeg in Oudega. In eigendom bij Liesbeth van der Wal Haanstra in Krijl. Een hele beroemde en bekende menster van Friese paarden. En hij wordt hier gereden door Jelle van der Weijden. 25, Kening van de Piekenstjelp, een stersporthengst. Van Marcus 491 uit de Mauritsmoeder Fokker IJzerbauma in Boelenslaan. In eigendom bij A. Bauma en G.A. Bauma in Boelenslaan. Rijder Sieberen Minkema. 174, Leo R.H. En die is van Marcus uit een Jaspermoeder Fokker-eigenaar T.S. Hettinga in Virtgem. En hij wordt gereden door Ria Hettinga. 94, Mart van den Oesterhoeve. Sport dubbel A. En die is van Rommert 498. Uit een Jissemoeder Fokker-eigenaar Pieter Okkema in Witmarsum. Uiteraard ook de rijder. Dan 102, Meese van Lansdouwen. Een jongen Nane 492 uit een Alkemoeder Fokker WP Gerbrandi in Ernsum. En in eigendom bij G. Elgersma in Oosterstreek. Gereden door Nico Kalis. En daarmee is het veld compleet van deze eerste groep. Dus ook even ter info van alle rijders en rijdsters. We gaan rijden, we rijden de wedstrijd normaal en tot de jury een uitslag heeft, vraag ik u vriendelijk in stap over te gaan en dan krijgt u de nummers door van degene die voor de finale terug mogen komen en kunt u stapvoets ook de ring verlaten. Dat is de gang van zaken in deze eerste rubriek hengsten en ruinen. En dit doen we natuurlijk ook om die paarden een klein beetje te beschermen. Want ze moeten straks in de finale nog een keer optreden. En het levert ons een klein beetje tijdwinst op. En dat is ook de achterliggende gedachte. Onze juryleden Lucas Oudijk en Hendrik de Jong en Esther Reen zijn al begonnen met de inspectie. 1 dame en 4 heren gaan de strijd zo dadelijk aan in deze eerste groep. En onder het motto jong geleerd is oud gedaan. En ik heb begrepen, we zaten natuurlijk op het middenterrein even met elkaar te praten, dat de heren het heel erg leuk vinden om hier mee te mogen doen. Samen met Esther Reen, die hun natuurlijk ook coacht. En ze zijn op termijn allebei van plan om ook de juryopleiding officieel te gaan volgen. Hier en daar nog even een aanwijzing van mevrouw Esther Reen aan een van de deelnemers. En de inspectie is afgerond. Oh, even stoppen, even in stap overgaan, Jelle, want er ligt een hek om. Eventjes geduld. Een van de hekken is omgewaaid. We willen natuurlijk geen ongeluk. Dankjewel, Age Okkema, voor je oplettendheid. De euvel is voldoende hersteld, mag ik aannemen? Ja? Goed. Dan gaan we nu afrijden op de rechterhand. En uiteraard allemaal heel veel succes. Voorop Jelle van der Weijden, geroutineerd in deze sport. En dat geldt zeker ook voor Sieberen Minkema, Ria Hettinga. En natuurlijk zeker ook voor Pieter Okkema. En Nico Kalis natuurlijk ook zeer bedreven in deze discipline. Het rijden van een Fries voor de concourswagen in deze Friso Florian Bokaal 2025.
Een prachtig initiatief van Tweespan Ruitersport in Borenbergem en uiteraard Florian Horsefood. Op voorhand onze grote dank. Veel strijd in de baan, mooie verrichtingen, veel kwaliteit in deze groep. Paarden mooi op eigen benen rondgaan. Dat willen we zien natuurlijk. Een Fries met een mooi front, een mooi totaalbeeld, een mooie grijpende voorhand met veel actie en natuurlijk een sterk ondertredend achterbeen. Dat is waar het om gaat in deze sport. En dan gaan ze van hand veranderen. En dan gaan we zo langzamerhand toe naar een klassement. In die zin dat we straks bekend gaan maken welke combinaties straks terug worden verwacht voor de finale. Maar de wedstrijd is nog volop bezig. En kijk eens naar de concentratie bij de dame en de 4 heren. Ze rijden voor wat ze waard zijn. Het is heel grappig als je hiernaast staat, als je hoort hoe ze onderling, de beide debutanten met Esther 1, staan te discussiëren over wat ze in de baan dus signaleren. Heel grappig en ook leerzaam. Dan mag ik melden dat 25 en 102 uit worden genodigd voor de finale. Maar dan geef ik toch even het woord aan Hendrik de Jong, want die wil ook graag de andere 3 nog even kort toelichten. En dan mag u in stap zo dadelijk de piste verlaten. Hendrik, aan jou het woord. Allereerst bedankt voor de mooie voorstelling. We hebben 3:14 op de 3e plek gezet. Loopt heel goed. Mocht iets rustig in beeld. Dan 174. Gaat goed over de benen. En mocht iets meer front laten zien. Dan 94. Was een goede verrichting, maar kon niet op tegen de rest. Bedankt voor de presentatie. Dankjewel, Hendrik de Jong. Hij wilde toch de 3 die niet in de finale zullen terugkeren eventjes kort bespreken. Dank daarvoor en dan gaan we door met de tweede groep. Oh, dat mag niet, hè? Dan gaan we naar de tweede groep in diezelfde competitie. En daar hebben we dus 6 startgerechtigden aan de streep. En dan mag ik jullie verzoeken om binnen te komen. 119, Nikele GL, een jonge IJzer 489 uit de Sapenmoeder, Fokker T. Landman in Oldenlamer, eigenaar-rijder Leslie Agricola. 187, Oetske van de Schuppenstraat, een jonge Jurre uit de Jessemoeder, Fokker-eigenaar Kinderen van de Weideven in Sint-Oederode, rijder Teun Zwanen. 10.
Rijdse van de Polen, een jonge Waander 512 uit een Uldrik moeder. Fokker mevrouw Annema Hoekstra in Hoornsterzwaag. In eigendom bij stoeterij Friese Visser. En mevrouw MCL Veurink in Drachten, gereden door Merle Veurink. 31 Siert van Veldzicht, een jonge Tierde 501 uit een Torbenmoeder. Fokker GGF van Dijkhuizen en mevrouw Griffioen in Vollega. In eigendom en gereden door Setske de Jonge Tjerkgaast. 307. Dat is Suzanne, die zit op 3 tonen waarschijnlijk. Renze uit de Westereen, een jonge Auwert 514 uit een Jerkemoeder. Fokker de maatschap Kamminga in de Westereen. In eigendom bij G. de Vrieze in Nijenveen en gereden door Suzanne Wind. 47 Storm Aplonia, een jonge Mathies 504 uit een Bartelenmoeder. Fokker J.J. Lindema van der Wal in de Wilp. En in eigendom bij J.H. van Manen in Kesteren, gereden door Jasper van Manen. En 167. Hij is die net? Nou, hier. Meese van de Poel, een jonge Marcus uit een Wopkemoeder. Fokker Joke Heide in Koudem in eigendom en gereden door Jelmer Chardon uit Jorwert. Opnieuw een hele mooie grote groep. En dan gaan we beleven welke uit deze groep straks nog terug zullen keren in de finale. En uiteraard gaat ook de jury alle aanspanningen wederom inspecteren. Een vast onderdeel bij tuigwedstrijden, de inspectie. In normale omstandigheden, voor zover dat normaal is het zo dat in de meeste gevallen de arbiter, de dienstdoende arbiter, de inspectie voor zijn rekening neemt. En de 2 juryleden gewoon hun positie op het veld al innemen. Maar in dit geval, omdat deze heren hier debuteren, worden ze onder leiding van Esther Reen, geroutineerd jurylid ook bij de SAS, worden ze begeleid en wordt getracht om ook hun de fijne kneepjes van het vak bij te brengen. Vier dames en 3 heren gaan de strijd zo dadelijk aan in deze tweede groep in het kader van de Friso Florian Bokaal 2025. Een grote groep, opnieuw een vriendelijk verzoek om elkaar toch ook de ruimte te bieden op deze fraaie piste, ruimte te over. En we gaan genieten van deze tweede groep. Je gaat op dezelfde manier, straks aan het eind van de wedstrijd mag u in stap overgaan. En dan horen we van de jury welke combinaties nog worden verwacht straks in de finale uit deze groep. Paarden opnieuw met heel veel looplust. Veel kwaliteit in deze groep, dames en heren. Dat kun je al merken langs de kant. Veel enthousiasme voor het getoonde. De tuigpaardensport die wij zo graag met elkaar beleven. Zeker vandaag, maar ook natuurlijk in het lopende seizoen. Waarin we door heel Nederland kunnen genieten van Friese tuigpaarden, van bovenlandse tuigpaarden. De heknies niet te vergeten. In vele
aangespannen rubrieken in enkelspan, in meerspan, tandem, klavertje 3. Je kunt het zo gek niet bedenken. En dan kijk ik zo langzamerhand naar mijn ringmeester Harm van der Meulen en hij heft zijn hoed ten teken dat we van hand gaan veranderen met aan het hoofd Leslie Agricola en Teun Zwane volgen. Merle Veurink, Setske de Jong, Suzanne Wind, Jelmer Chardon en Jasper van Manen. Dan zijn ze allemaal te bewonderen op de andere hand. Over de diagonaal. En de strijd is ongekend fel en hevig. De verschillen zijn uiterst klein. Ik ben heel benieuwd wat onze jury hiervan terug laat komen in de finale. U mag overgaan in stap. Dank u wel voor deze sprankelende rubriek. En dan gaan we zo dadelijk horen wie tot de finale zijn doorgedrongen. Dan kan ik melden dat wij 3 paarden uitnodigen voor de finale straks. Te weten, nummer 10, nummer 166 en nummer 47. Dat zijn de 3 finalisten uit deze tweede groep. Goed, ik geef de microfoon voor een toelichting van de overige geclasseerden met alle genoegen aan Lucas van Oden. Dan volgt hier de toelichting van de rest. We vonden dat 307 ietsjes knijperig was in het achterbeen en een beetje een drukke koers liep. Wat we veel fouten maakten. We had bij 119 die is iets kort in de voorhand. 187 een wat vlugger koers met best wel veel overgangen naar galop. En 31 heeft wat fijner voorbeen. Bedankt voor de presentatie. Dankjewel Lucas voor je keurige commentaar bij de 3 niet gekwalificeerden voor de finale. Dan gaan we weer naar mijn collega Dick Brummel. Want het is weer toe aan een prijsuitreiking. Dick. Ja, we hebben net naar de 4-jarige merries en hengsten en ruinen gekeken van de Friso Florian Bokaal. En nu gaan we genieten van de finalisten. 5-jarige merries en 5-jarige hengsten en ruinen. Ik zie inmiddels 3 paarden op het voorterrein. Als ik het goed zie, dan moeten we er nog 3 bij hebben. Bij de merries is dat Nienke van der Attersweg, nummer 20, nummer 16, Madame SW en nummer 18, Nirvana's Mirakel. Deze 3 merries willen we graag zo in de baan. En bij de hengsten ruinen zien we nummer 28, Murk 540, nummer 34, Mattie P. van Dulven en nummer 30, Mans 43. Zes combinaties die we zo graag in de baan willen hebben. En ik zal nog niet zeggen wie er gewonnen hebben, wie er 1, 2 en 3 zijn. We willen ze graag eerst in de baan. Dan zal Corrie Raven deze groep nog even van commentaar voorzien.
En dan ga ik u bekendmaken wie er 1, 2 en 3 zijn bij de merries en bij de hengsten en ruinen. En inmiddels hebben we er 5 op het voorterrein. We missen er nog eentje. Ik weet alleen niet wie wij nog missen. We wachten nog even op Murk. 540. Die is onderweg volgens mij. Daar komt zij aan. En Murk wordt vandaag niet gereden door Franka Loos, maar door Fleur van Kempen. Franka had andere bezigheden en dat hoort er ook allemaal bij. Dus zij rijdt vanavond Murk niet, maar wordt gereden door Fleur van Kempen. Inmiddels hebben we de paarden binnen. Nummer 20, Nienke van Attersweg. Nummer 16, Madame SW. En nummer 18, Nirvana's Mirakel bij de merries. En bij de hengsten en ruinen, nummer 28, Murk 540. Nummer 34, Mattie P. van Dulven. En nummer 30, Mans 43. Een mooie collectie. En daarbij geef ik nu even het woord aan Corrie Raven. De 5-jarige rubriek zien we nu de finalisten van in de baan. En jongens, wat een kwaliteit. Dit was voor ons als jury puur genieten. We zien gewoon paarden die echt heel veel potentie hebben. Heel veel power, veel draagkracht. Ze hebben stuk voor stuk allemaal veel schakelvermogen. Dus ik zal zeggen, durf daar ook even te demonstreren. Moet even een notitie dat Suzanne niet op Madame SW zit. Want die is weer naar het Veulen toe. En Suzanne meer uit druk programma. Iris Wijnstra op Mans 543. En dan hebben we Danielle Heikoop op Mattie van de Dulven. Echt paard wat uitblinkt in het schakelen, in het terug kunnen komen op het achterbeen. Murk 540, nu voorgesteld door Fleur van Kempen. Paard natuurlijk met een mega vermogen in de draf. Kan echt van de vloer komen. Zie ik heel veel schakelvermogen, draagkracht. En als we bij de merries kijken, Nirvana van Esmee Jansen. Een paard met heel veel voorkomen. Stoer paard. Sterk in al de 3 de gangen. Ook goed kunnen schakelen. En dan hebben we Madame SW hebben we besproken dat hij niet aanwezig is. Maar Suzanne wel. En dan hebben we nog Nienke van het Attenweg. Een heel goed paard. En wordt gereden door Hermine Holverda. Een paard wat ook laat zien dat hij ook op 5-jarige leeftijd al heel goed kan sluiten. Heel goed bewerkbaar is. Dus kortom, wij hebben hier een groep paarden lopen. Ja, waar we een hele mooie toekomst ook voor in de sport tegemoet zien. Dankjewel, Corrie. Dan gaan we naar de prijsuitreiking bij de 5-jarige merries. En dan mag opstellen als eerste op de 3e plek nummer 18 Nirvana's Mirakel. Nummer 18 mag opstellen bij de merries. Dan blijven er nog 2 over, nummer 16 en nummer 20. Wie komt er op de 2e plek? De 2e plek is voor nummer 16 Madame SW. De jonge omer gereden door Suzanne Wind.
En Nirvana's Mirakel wordt gereden door Esme Jansen. En dan nummer... Ja. En als eerste mag dan opstellen nummer 20, Nienke van Attersweg, gereden door Hermina Holvera, de jonge Tiemen. Corrie wil nog even iets toevoegen voordat ik bekend maak wie de Hengsten Ruinen heeft gewonnen. De 5-jarige Hengsten Ruinen, er was een groep van echt uitzonderlijke kwaliteit. Wij als juries hadden zulke minimale verschillen dat wij eigenlijk niet konden zeggen van nou dat is de absolute winnaar. Vandaag zijn de paarden gereden door de gastruiter. Die heeft de verschillen nog kleiner gemaakt. Dus er is één nummer 1, nummer 2, nummer 3. Maar ik wil wel even benoemen dat al de 3 de paarden zeer aan elkaar gewaagd zijn. Zoals Corrie al zegt, het ligt heel dicht bij elkaar. Wat een kwaliteit. Als eerste mag opstellen, en dat is op de 3e plek, Mans 543. Dan krijgen we op de 2e plek nummer 34, Mattie P. van Dulven, de Pier met Danielle Heikoop. En Mans wordt gereden door Iris Wijnstra. En dat houdt in dat Murk nummer 28 deze rubriek heeft gewonnen. Murk 540. De jonge Teun. En vandaag gereden door Fleur van Kempen. Op de 1e plek. En altijd even spannend natuurlijk. Het zijn dekhengsten. Past die ertussen? Of misschien even iets ruimte. We willen... Zo ja, even iets meer ruimte, dan staan we niet te dicht op elkaar. Graag de fokkers van de nummers 1 erbij. Nienke van Attersweg en van Murk. En de prijzen worden weer uitgereikt door Friso en Florian. Onze sponsors van deze prachtige rubriek. Door de voorselecties gekomen, door de halve finales gekomen. Vandaag de finale gereden door de gastruiter. Net wat Corrie al aangaf, die hebben de verschillen nog kleiner gemaakt. Vooral bij de 5-jarige Hengsten en Ruinen. Het was een minimaal verschil tussen Murk, Mattie en Mans. De paarden staan er top voor. Ja, en wat doen ze het goed, onze Friese paarden onder het zadel. ...40, 45 jaar terug, toen begonnen we met de Fokdagrubriek, een bestgaand rijpaard. En toen waren we blij dat we de Friese onder het zadel zagen. Stap en draf ging wel, galop was nog niet altijd eenvoudig. En als we nu zien wat deze paarden tegenwoordig kunnen... Wat een genot. En wat zijn we in dat opzicht enorm vooruit gegaan. De linten, de bloemen, de prijzen zijn bijna uitgereikt. En als al iedereen dan de baan heeft verlaten, dan gaan we natuurlijk onder een geweldig muziekje genieten van deze groep. 6 prachtige paarden. Alweer meer iets kracht en power als de 4-jarigen. Maar aan de andere kant, wees er ook zuinig op. Ze zijn nog maar 5. Laten we zuinig op deze paarden zijn. Zo kunnen we er nog jaren van genieten in de sport.
Volgens mij zijn we bijna klaar. Volgens mij zijn we klaar en kunnen we overgaan naar een ereronde, Pieter, of niet? Voordat het begint te regenen willen we graag door. De lucht begint wat te betrekken. De beide nummers 1 voorop. En dan gaan we genieten. En geef ze een applaus. De 5-jarige merries Nienke van Astersweg, Madame SW, Nirvana's Mirakel. En de Henkse Ruinen, Murk, Mattie P. en Mans. Geweldig, dit is genieten. Geweldig. Wat een kwaliteit. We gaan nog 1 keer rond en dan gaan we afscheid nemen van jullie. Geweldig gereden, geweldige presentatie. En natuurlijk nog heel veel succes in de wedstrijdsport. En laat ze nog 1 keer gaan. En geef ze nog een keer een applaus, daar worden ze alleen maar mooier van. Dankjewel dames. Heel veel succes nog. En dan gaan we weer genieten van de finale tuigen. Daarbij geef ik het woord aan Henk Dijkstra. Gaan we naar de finale. Categorie hengsten en ruinen. 5 combinaties uitgenodigd voor de finale. 10, 25, 47, 102 en 166. Dat is de groep zoals die is gekwalificeerd voor de finale. Friso Florian Bokaal 2025 met nogmaals dank aan Tweespan in Bornbergen. En uiteraard aan Florian Horsvoet. En ik neem aan dat straks Emma Spoelstra namens Tweespan en Steven Ebbens namens Florian weer de prijzen komt uitreiken. En natuurlijk nogmaals onze grote dank voor het feit dat jullie ook dit jaar deze competitie, deze finales, zowel bij de merries als de hengsten en ruinen wilden mogelijk maken. Ze mogen wat mij betreft, Pieter, binnenkomen.
Met 25 aan de wagen begroeten wij koning van de Piekenstjelp, de Marcus keer Maurus van Bauma en Bauma in Boelenslaan met Sieber Minkema. 102 Nico Kalis en hij rijdt met Meester van Loosdouwen. De Nane keer Alke. Tien. Rijdse van de Polen, de Waander keer Uldrik met Merle Veurink. 47. Storm Apollonia met Jasper van Manen, Mathies keer Bartelen. En tenslotte Jelmer Chardon, 166 aan de wagen. En hij presenteert Meese van de Poel, een Marcus uit een Wopke Moeder. Dat zijn de finalisten in dit. De jury. De 6-jarige hengsten en ruinen en merries voor de prijsuitreiking van de dressuur, die mogen alvast in de voorring opstellen en rondstappen. De jury inspecteert ook deze finalisten nog even. Lucas van Oudijk, Hendrik de Jong en Esther Reen, die als begeleidend coach vanmiddag optreedt. En straks gaan we natuurlijk van deze beide debutanten horen wat hun indruk is van deze finale. Op verzoek van Esther Reen even dat u niet al te veel lawaai maakt, want het zijn natuurlijk jonge paarden. En we willen de diervriendelijkheid natuurlijk wel in het oog houden. Vandaar ook een vriendelijk verzoek om niet al te veel op de reclameborden te gaan slaan. De inspectie zo langzamerhand in de afrondende fase. 1 dame, Merle Veurink, tegen 4 grootheden uit onze tuigpaardensport. Sieber Minkema, Nico Kalis, Jasper van Manen en last but not least Jelmer Chardon. Allemaal gepokt en gemazeld in onze tuigpaardensport. We gaan genieten van de finale. Kijk eens, dames en heren, wat een kwaliteit in de baan. En wat rijden ze ervoor? Een genot om naar te kijken. Tuigpaardensport van het hoogste niveau. En kijk ze eens rijden met een inzet. En elkaar prachtig de ruimte biedend in deze fraaie piste op deze mooie accommodatie in Gaasterland. Een felle strijd. En de enige dame tegen 4 heren. En dan kijk ik naar mijn ringmeester Harm van der Meulen. En hij licht zijn hoed. En dat betekent dat we van hand gaan veranderen. Dat de wedstrijd ook in een beslissende fase is aanbeland. Kijk. Schitterende sport. Friese tuigpaarden in topvorm. Voor de concourswagen, wat wil een mens nog meer?
En ze zijn nog druk aan het overleggen hier op het middenterrein. Onze debutante juryleden. En de overwinning, die is voor de man die hier ook voorop rijdt, Siebert Minkema. En dan het zilver voor 102, Nico Kalis. Dan 166, Jelmer Chardon. Merle Veurink en tenslotte Jasper van Manen. Wat een fantastische strijd. En wat een mooie ontknoping ook. En met een dolblije, enthousiaste Siebert Minkema als glorieus winnaar van deze finale Hengsten en Ruinen 4, 5 en 6 jaar. De Friso Florian bokaal in volle hevigheid losgebarsten. En onderwijl zie ik dat Emma Spoelstra namens Tweespar Ruitersport en Steven Ebbens namens Florian Horsefood de prijzen gaat uitreiken. En dan geef ik het woord aan Hendrik de Jong voor het commentaar op deze schitterend verlopen finale. Allereerst wil ik zeggen dat het niveau in deze rubriek zeer hoog lag. Het was echt een finale. We hebben 25 op kop gezet, omdat het een heel goed voorbeen had, een heel goed achterbeen. Werd ook steeds beter en was een heel spectaculair paard om naar te kijken. Dan 102, had een heel goed achterbeen. Dan 160, 166. Was een heel goed paard, maar op een gegeven moment ging het paard een beetje duiken. Dan 10 en 47, beide een hele goede presentatie laten zien. Alle bedankt. Nou, dan kan ik de beide debutanten hartelijk dank zeggen. En ik hoop dat u hen met een applaus wilt belonen voor hun aandeel in deze Florian Friso bokaal tuigen. Zowel bij de merries als bij de heren. Ik hoop dat u ervan hebt genoten. Zij hebben het in elk geval. Dank ook aan Esther Reen voor de begeleiding. En nogmaals felicitaties voor Siebert Minkema voor zijn schitterende zegentocht hier in deze finale met Koning van de Piekenstjelp. En die Koning van de Piekenstjelp, die doet zijn naam eer aan vanmiddag, Siebert. Of is het niet zo? Koning is een koning. En ik heb dit jaar natuurlijk al meerdere wedstrijden met hem gereden. En dat ging ook heel goed. Ik moest nu kiezen tussen de prijs der besten en de Florian Friso bokaal. Ik heb een paar jaar niet meegedaan met de Florian bokaal. Dus ik dacht, ja, weet je, volgend jaar kan ik niet meer. En misschien kan ik volgend jaar nog wel eens een keer prijs der besten doen. Dus dan kies ik dit. En het is succesvol afgelopen. Maar ik was best heel zenuwachtig, want er waren hele goede paarden. Ik dacht, nou, dat is nog niet zomaar gestreden, dacht ik. Ik moet er wel echt voor gaan. En dat heb ik gedaan. Nou, het is je van harte gegund en wij hebben in elk geval zeker met elkaar van Koning van de Piekenstjelp genoten. Gefeliciteerd nogmaals. En ook voor Nico Kalis natuurlijk veel waardering voor zijn tweede plek. Voor Jelmer Chardon natuurlijk ook veel waardering voor zijn derde positie. Voor Merle Veurink en natuurlijk ook last but not least zeker ook een compliment aan Jasper van Manen. Prachtige strijd in deze finale. We hebben genoten van schitterende tuigpaardensport. En we gaan natuurlijk nog een keer genieten met een heerlijk muziekje eronder van Jeroen Koopmans van de ereronde van deze kanonnen die hier zo prachtig mooi hebben gestreden in deze finale. En dan gaan de debutanten nog eventjes persoonlijk afscheid nemen van alle deelnemers. En danken we natuurlijk Lucas van Oudijk en Hendrik de Jong. En uiteraard ook Mechtelt van der Kooi. Nogmaals voor haar aandeel in het feit dat we hier vandaag deze twee debutanten konden zien debuteren. En dan gaan we nu genieten van een ereronde, dames en heren. Bent u er klaar voor? En dan zou ik zeggen, Koopmans, kom maar op.
En dan klappen we natuurlijk allemaal nog eens even mee. Het wordt een beetje koud en om warm te blijven doen we allemaal nog eventjes mee. Wat een fantastische finale. En wat een dolgelukkige winnaar aan het hoofd van deze imponerende groep. En kijk die koning van de piekenstelpers als een ware koning hier over de baan. Dit is toch paardensport, dit is genieten. Ja, bij het voetballen zeg je hiervoor gaan we naar het stadion. Maar met paarden, dan moet je toch in Gaasterland zijn. Op de centrale keuring van het KFPS. Hulde aan Sieberen Minkema. Natuurlijk ook applaus voor Nico Kalis. En zeker ook voor Jelmer Chardon, Merle Veurink. En uiteraard voor Jasper van Manen. Schitterend onderdeel toch ook weer van deze keuringsdag. En Dick, met alle genoegen voor jou hier de microfoon. Dankjewel Henk voor het geweldige commentaar weer bij deze rubriek. En we gaan, ja het klinkt misschien een beetje wel drijverig, maar we gaan snel door. Want de vooruitzichten zijn toch dat er een klein beetje regen aan gaat komen. Dus we willen zo graag mogelijk doorgaan. En volgens mij hebben we de 6 paarden op het voorterrein. De 6-jarigen. Dus jullie mogen in de baan komen. En we willen het zeker niet afraffelen, maar we zouden het mooi vinden dat we het nog bij het droge kunnen eindigen. Dus wat dat betreft, kom in de baan. Jolise, Bert van Vriesburg, de Oberan, Loka van de Grubstal, de Tjebbe en Lopke van de Hogeweg, de Tjebbe. Dat zijn de 3-jarige, of de 6-jarige merries. Dan hebben we de 6-jarige Hengsten en Ruinen. Jibbe van de Grote Welen, nummer 36. Nummer 37, Jorke 532. En nummer 35, Jisse van Bokkum, de jonge Tiemen. Als het goed is, hebben we ze allemaal in de baan. Dan geef ik heel snel het woord aan Corrie Raven. Zo, we zien nu de groep 6-jarigen. Zo bij de merries als de hengstenruinen. Echt ook weer een fantastische groep. Paarden die echt uitblinken. Zo zien we gewoon ze heel fijn draven. Veel draagkracht, veel schoudervrijheid. We zien gewoon paarden die heel lichtvoetig en gewoon heel goed afgericht zijn naar het niveau wat we graag willen zien. En misschien kunnen jullie even gauw een keer een appiëmentje, misschien een changementje, wat erin zit. Even laten zien dat bij deze paarden het niveau toch al wat hoger ligt dan enkel uitgestrekte drafrijen. Ja, maar dit zijn stuk voor stuk paarden die gewoon heel goed bevestigd zijn op hun niveau. En wat ook gewoon mooi is voor ons als jury, hier lopen zowel bij de merries als bij de hengstenruinen paarden tussen die zijn als 4-jarigen ingestroomd in deze competitie. En hebben zowel als 4-jarigen, 5-jarigen en als 6-jarigen telkens de finale weten te halen. Dus die mensen zijn zuinig op een paard geweest en die hebben ze gewoon verder heel goed opgeleid. Het is al een beetje spannend door alle wind en wat er komt. Maar jongens, er komt een hele donkere lucht aan. Dus ik stel voor dat we de prijswinnaars bekendmaken. Dankjewel Corrie. En ook dankjewel voor alle voorselecties, alle tijd die jij erin hebt gestopt. En dan gaan we heel snel naar de prijsuitreiking. De 6-jarige merries. Op de 3e plek. Lopke van de Hogeweg, nummer 30 met Suzanne Wind. Jij mag als eerste opstellen op de 3e plaats. Dan krijgen we op de 2e plek nummer 26 Loka van de Grubstal met Margot Arkema. Nummer 26 mag als tweede opstellen. En dat houdt in dat Joselie Berthe van Vriesburg
Als eerste geplaatst is de jonge Ulbran. Met Margot Pirivano. Prachtige naam. Dus op de derde plek nummer 30 Lopke van de Hogeweg. Nummer 26 op de tweede plek Lauka van de Grubstal. En nummer 24 Joliese op de eerste plaats. Dan gaan we naar de hengsten en ruinen. Op de derde plaats geëindigd. Nummer 35 Jisse van Bokkum. Nummer 35 Jisse van Bokkum mag als eerste opstellen op de derde plek. En daar wordt het natuurlijk spannend. Er zat maar een heel klein verschilletje tussen. Sowieso zat er maar 2 punten verschil tussen de nummer 1 en nummer 3. Maar op de tweede plaats is geëindigd nummer 37 Jorke 532. En nummer 36 Jibbe van de Grote Welen is op 1 geëindigd. De nummer 36 Jibbe van de Grote Welen, de Alwin, gereden door Marel Hilberts op nummer 1. Nummer 37 Jorke 532 de Menne, gereden door Shannon van Manen op de tweede plek. En nummer 3 Jisse van Bokkum, gereden door Harmina Holwerda op de derde plek. Een prachtige prestatie. Drie hele mooie 6-jarige merries. En 3 hele mooie 6-jarige hengsten ruinen. En ook de trotse fokkers bij de paarden, natuurlijk een prachtig gezicht. Een mooi resultaat. Na een hele voorselectie van de week, woensdag, donderdag de halve finales. Vanmiddag de finale met een gastruiter. Dan nu weer onder het zadel met de eigen ruiters. Een prachtige presentatie. De linten, de prijzen worden uitgereikt. Volgens mij na dit gebeuren nog 1 rubriek, prijs der besten. En dan sluiten we een hele mooie dag af. Dag nummer 3. Woensdag begonnen, gisteren de jeugd gehad. Vandaag de 3-jarigen met de prachtige tuig- en zadelrubrieken. Morgen gaan we zeker ook genieten van de oudere merries, de modelmerries. En natuurlijk morgen aan het einde van de dag, wie wordt er de kampioen en wie wordt er de reservekampioen dit jaar op de centrale keuring hier in Harig. En ik zie de linten worden met zorg geplaatst aan de hoofden om geen problemen te krijgen. Geen ongelukken. We willen niet hebben dat paarden op hol slaan. Nee, maar gooi, jij gaat op kop, want jij bent winnaar. De kopnummers gaan voorop, dus ja. Suzanne drijft je wel aan. Gaat goed komen. Nee, alle gekheid op een stokje. Geen risico's nemen. Volgens mij zijn we klaar met de prijzenlinten. En dan gaan we genieten van een hele mooie ereronde. Van mij mag die, maar het
Eindoordeel is dan de ringmeester Pieter. Een mooi muziekje onder, dan gaan we genieten van deze paarden. Daar gaan we. En een applaus natuurlijk. En dan gaan we over naar de prijs der besten. Het laatste onderdeel vandaag op deze dag. En daarbij geef ik het woord weer aan Henk Dijkstra. Rustig, gewoon rond blijven rijden. Hij stopt vanzelf een keer. En belonen ook heel belangrijk altijd. Hou hem bij je. Rustig blijven. Kalmte redt alles. En dan gaan we heel snel over naar het volgende onderdeel. Het laatste onderdeel vandaag. Prijs de besten. En daarbij geef ik het woord aan Henk Dijkstra. Dankjewel, Dick. Ja, dames en heren. Het laatste programma-onderdeel is aanstaande. De jury is al compleet hier op het middenterrein. In dit geval de voorzitter voor deze speciale rubriek, de prijs der besten, mevrouw Jenny Veenstra, de voorzitter. En het gezelschap wordt gecompleteerd door de dames Jolanda Slootjes en Esther Reen. En onze debutanten vandaag in deze tuigpaardensport, de junioren Lucas van Oudijk en Hendrik de Jong. En zij gaan alle 5 straks een uitslag bepalen. En als de paarden opgesteld worden, dan gaat onze duizendpoot van de tuigpaardensport, Johanna Faber, die gaat proberen om zo snel mogelijk tot een eindoordeel te komen. Met 25 komt binnen Germ B. Sportelite AAA en de sportnaam is Gouverneur van het Herteveen. Een jonge nane uit de Rindertmoeder Fokker S. Hoisma in Broek. Eigenaar familie Hart van Veen in Boeleslaan en gereden door Jildau Hart. Met 34 Jan K. Ster Sport, de sportnaam Stal Okkemas Jan. De rijder is Jelte Hoekstra en deze Jan K. is van Alwin uit de Montemoeder Fokker Hendrik Kuiper in Oosterend en in eigendom bij stal Okkema in Britswerd. Dit is 176 176 Koop van de Mersken. AAA. Gereden door Jimte Okkema, de jongrijderswinnaar van dit seizoen. De vader is Ulbron 502. Uit een Tjallemoeder, fokkereigenaar familie Age Okkema in Siegerswoude. 271 Lopke van der Bijl, een kroon AAA. Rijder Henk Hammers, tweede in de limietklasse Noord. En eerder vanmiddag al winnaar van de Merries in het kader van de Friso Florian bokaal. En deze Lopke is van Alwin uit een Duitse moeder. Fokker H.J. en O. van der Bijl van Veenendaal en eigenaar Willem Lokhorst in Ederveen. En tenslotte 641 Cornelis H., sportnaam Cornelis Oprecht. De vader is Alwin 469 uit de Mauritsmoeder, Fokker W.P. Hendricks in Reuzel, eigenaar Rob Landweer in Uden en hij wordt gereden door
Rob Landweer. En deze Cornelis Oprecht is kampioen van de open klasse regio Zuid en kampioen dames, waarbij die gereden werd door Cassandra Spiering. Gouverneur van het Hertenveen natuurlijk kampioen dames Noord. Jan K. Tweede in de ereklasse Noord. En zoals gezegd, Jimte Okkema, de winnaar van de jongrijders. Lopke van der Bijl, winnaar van de finale bij de Merries eerder vanmiddag. En tenslotte de kampioen Zuid van de open klasse, Cornelis Oprecht. Goed, de wedstrijd is begonnen. We gaan eens kijken hoe die zich ontwikkelt. Eén dame en 4 heren, allen bewust op zoek naar winst in de Prijs der Besten 2025 hier op de centrale keuring in Harig. Felle strijd hier bij deze Prijs der Besten. Ze zetten allemaal hun beste beentje voor. En een schitterende strijd met een hele fraai strijdende dame op dit moment op kop. Dan Jelte Hoekstra, Jimte Okkema, Henk Hammers, die rijdt voor wat hij waard is. En natuurlijk ook Rob Landweer, fel in duel met de overige deelnemers uit deze Prijs der Besten. Ze zijn van hand veranderd. En dan gaan we zo dadelijk, als de jury allemaal hun punten hebben gegeven. En Jimte Okkema nog een keer op de linkerhand. Mooie strijd in deze Prijs der Besten 2025. Goed, en dan mag u zo langzamerhand allemaal op gaan stellen. Kunnen de paarden even op adem komen. Opstellen allemaal. Dan probeert Johanna Faber in recordtijd de punten te tellen. En dan gaan we kijken of er eventueel nog een barrage uitrolt. Terwijl ze bij zowel Jolanda Slootjes, Esther Reen, Jenny Veenstra en Lucas Oudijk en Hendrik de Jong. De strijd is uiteraard nog niet gestreden. Uit de puntentelling blijkt dat er 2 combinaties eigenlijk gelijktijdig in deze eerste ronde zijn gefinished. En dat betekent dat we gaan genieten in een absolute finale van de Prijs der Besten tussen 25 en 2,71. Dat is de finale. Jildau Hart met de gouverneur van het Hertenveen, of Germ B zoals je in het programma staat. En natuurlijk ook Lopke van der Bijl met Henk Hammers.
Nou, dames en heren, zegt u het maar. Probeert u met uw enthousiasme de jury maar eens te beïnvloeden. Wie wordt de winnaar van de Prijs der Besten 2025? Wordt dat die Dekselse Germ B, oftewel gouverneur van het Herteveen? Of wordt het toch die Dekselse Lopke van der Bijl? Een fantastische strijd met Jildau Hart en Henk Hammers. Wat een enthousiasme ook langs de kant. De strijd is fantastisch. Wat een hoogtepunt aan het eind van deze keuringsdag hier op Gaasterlandse grond. Ja, kijk die Jildau Hart eens rijden. Maar let op, Henk Hammers moet je nooit afschrijven. Wordt het een dame of wordt het een heer? Zegt u het maar. Ja, om van de watertanden. Wat een beweging bij deze twee finalisten. En ze rijdt al op kop en ze wint vandaag. Jildau Hart, Germ B. En natuurlijk fantastisch gereden Henk. Het zilver. Wat een schitterende sport in deze Prijs der Besten. En wat een prachtige winnares. Ik zou zeggen, een ovationeel applaus voor een dol enthousiaste Jildau Hart. Ik had het helemaal niet door, zegt ook nog Glashart. En natuurlijk hoort bij zo'n fantastische finale ook even een toelichting van de jury. En die wordt dan nu gemeld door Jenny Veenstra. Ja, dankjewel. Ja, het was vandaag even iets anders dan anders jureren, zoals jullie hebben gezien. We hebben alle 5 eerst apart van elkaar gejureerd en allemaal een top 3 neergezet. Daaruit zijn dan de besten overgebleven. En dat waren dus de overgebleven 2, nummer 25 en nummer 271. Maar ook de andere 3 wil ik zeker wel vermelden. Hebben een hele mooie show neergezet. Want wij hadden allemaal, beseften we later toen we met elkaar praten, onderling ook nog wel wat aan het wisselen geweest. Mensen die heel sterk begonnen en dan iets afzwakten. Andere mensen die gedurende de koers beter werden. Dus het spande er echt om van de eerste tot en met de laatste, wil ik heel duidelijk zeggen. Want die deden zeker ook goed mee. Uiteindelijk bleef dan de strijd over tussen de 2 eerstgeplaatsten, nummer 25 en nummer 271. En daarin hadden wij het verschil vooral in het front- en voorbeengebruik. Nummer 25 is zo mooi in het front en heeft een heel spectaculair voorbeengebruik. Ook een heel goed achterbeengebruik. Maar het verschil zat hem met name in de voorhand. Waarbij 271 super over de benen gaat. Heel sterk achterbeengebruik laat zien. Maar in de hals net niet die oprichting heeft van nummer 25. Dus vandaar onze plaatsing. Maar allebei gefeliciteerd. Een hele mooie verrichting laten zien. We zijn trots op deze tuigpaarden. Dankjewel Jenny Veenstra voor je schitterende commentaar bij deze finale van de Prijs der Besten. En ze riep hier naartoe rijdend. Ik had het niet in de gaten. Ik kan het me nauwelijks voorstellen. Jildau Hart, het moet toch wel een fantastisch gevoel zijn dat je hier nu aan kop van dit klassement staat. Nou, dit is echt geweldig. Ik pak hem heel even over als het mag. Want ik wil gewoon echt even een paar mensen heel hartelijk bedanken. En dat is natuurlijk de man die voor me staat, Sieber Minkema. 2 jaar geleden had ik echt nooit gedacht dat ik überhaupt op een karretje ging zitten. En nu sta ik hier. Maar ik wil ook heel graag Hamina bedanken. Die dit paard altijd fantastisch traint. En daarnaast wil ik even iemand echt nog heel erg bedanken. En dat is gouverneur. Bedankt jongen dat je dit allemaal ons brengt. Ja, nou, en zetten wij me koud hoor, want we komen eraan. De wijn, zetten wij maar koud, want we komen eraan.
Goed, we hebben genoten, Yilda, van je enthousiasme. En we gaan nog een keer genieten van die Dekselse gouverneur. Hij heeft jullie al heel veel gebracht, zowel Siebren als Harmina als jou. En ik zou zeggen, Jeroen, even de passende muziek, hè? En nog eenmaal, dames en heren, uw attentie voor deze fantastische winnaar. Germ B., oftewel gouverneur van het Hetteveen, met een stralende Yildau-hart. Een prachtige zilveren positie voor Henk Hammers. Het brons voor Jim Tokema. Allen ex-equo gefinished. De overige. Rob Landeweer, Jim Tokema. En dan gaan we nog een keer. Daar komt ze. Kijk haar eens stralen, dames en heren. Nou, hebt u even voor mij? Wij hebben tijd voor gouverneur van het Herteveen met Yildau Hart. En natuurlijk ook veel waardering voor de fantastische Henk Hammers. De jonge rijders overal winnaar Jimte Okkema. De jonge Nederlandse kampioen 2 en 4 span met Friese paarden Jelte Hoekstra. En last but not least, kampioen van het zuiden Rob Landeweer. Dank voor uw aandacht. We zien u graag allemaal morgenochtend weer terug. Dank aan mijn collega Dick Brummel. Dank ook aan de juryleden en aan de ringmeesters en aan iedereen die vandaag deze dag mede heeft mogelijk gemaakt. Graag tot morgen.